Oh my god, dan ga je naar beneden. Ja? Oh. Oh my god. En dan niet te stoffen basis aan mij. Dat is heel lang. Oh. Oh, zalig geworden. Oh my god. Oh nee, scherpe bochten. Dat is altijd. Oh. Dat is nu wel de meeste. Oh. Oh my god. Jesus Christ. Oei, ik heb niet klaar hè. Wat een paard. Die was wel echt leuk, ja. Maar is altijd die paard, maar het is nooit zo lang wacht. Ik vind